Bad dream prank on my Baba. Zeg, wie is het? Ik moest met jou. Ik ga jou bos. Ik ga jou tonen, zeg. Hey, Niemand is zo daarvan. Schrijf uit de room, zeg. Ik zie je moest met jou, zeg. Ken je van mij niet? Krijg ik naar mij, is een moeite dan, dan. Ik zal nog een doen. Toen, zeg. Ik zal veel daar. Zeg, ik ga nog wist. Dit is hier moeite dan. Moeite dan. Ik trek mij moeite van mij. Zeg, maar voor jou moet ik daar maken, maar. Moeite dan. Ik ga nog zien, ik ga nog mee wapen gaan halen. Ik ga jou nog. Zeg, ik ga jou. Zeg, ken je van mij niet? Ze ken je voor ons, Wissie, kinderstrik wakker. Ik nog een jaar bij dan moer. Ik nog een jaar bij dan moer. Ik zie hem als van jou. Ik ga jou. Moeite dan. Zeg. Fucking blij in de room. Moeite dan. Kinan. Ik dan dit room. Kopay na nga. Ang say. Niemand ik dan dit room. Kinan. Fucking schrik wakker. Ik dan dit room. Ja, papa. Van wie moeder zei dan dit room. Wat heb je zo van uw kop af te raken? Fucking sleepogie. Oh, daar was een man. Wat gedraaid om voor mij te roepen, papa. Nee, Ik ben ziek voor hem. ik dacht ik het als hij is nee, ik dacht ik het hem weggeskopt. Dat is fijn. Oké, mijn Ik pa. heb die gisteren moer. Dank je, mijn liefie. Ja, dat is aan mijn net staan die vroegochtend.